Het heet hier dus de Hiensteblom. En het is dus een green winkeltje van het IVN. Het IVN dat staat dus voor natuureducatie. Hè? Vereniging van Vrijwilligers in de Natuureducatie. Op deze manier breng je wat geld binnen? Ja, voor de kas. Het is al jaar voor de kas. Ja. Ik verstaan je er zelf niks aan. Het is mijn hobby. Het is maar een apart winkeltje. Ja, dat zie je net zo vaak. Nee, ik denk net dat er volle afdelingen van het IVN binnen die dat zo hebben. Maar het is zo geleidelijk aan zo groeit. En we hier nou de beschikking over dit Lietse huisje. En dat kon toch net in waaien. Nou, ik dacht, dan kan ik een mooi op deze manier educatief bezig wezen. Want en hoe oud ben je ook? Mag ik dat zeggen? 82. Maar dat is nogal wat, die 82 binnen je zelf zo'n winkeltje. Ja, maar je kunt zitten ervan. Dat scheelt. En als iets je hobby is, nou, dan vind je, en dat is je stokpaardje, dan vind je het toch altijd mooi. En dan vind je er altijd wel tijd en mogelijkheden daar. En hoe lang ben je nou maar terug? Nou, zolang ik kan. Je bent wel een mens van de dag, dus dat je kan beginnen. Kan er zo wat met me gebeuren dat ik het net meer doen kan. En dan moet ze maar zien wat ze maar spullen doen. Op de oor dat wil, het wel. Ja. Maar voorlopig maar even van het varje genieten dus. Nou, heerlijk net. Oh ja. Het is een soort voetballen, maar dan op het ijs. Maar dan moet je de puck in het doel schieten. Wat heeft een ijshockeyer aan? We hebben een bodypanzer aan. Dat beschermt je bovenlichaam. Dus als je de pukken tegen haar krijgt, dan doet het geen pijn. Mijn hij vroeger ver van ijshockey, maar die ziet er net op omdat het hem mocht. Maar hij zei wel heel vaak nee. Want vind je het zelf een leuke sport? Ja, wel, maar ik vind het wel een beetje roeg. Ik ga er net op, want ik vind het wel een beetje eng. Want ik ben heel bang dat ik misseerde. Ik heb vregen al zo lang ijshockey spelen. En ja, dus de meesten spelen al 10 of 14 hier. En kun je me eens wat vertellen over ijshockey? Wat is dat voor sport? Voor mij een hele ruige sport. En het is op ijs. Want doe je zelf een ijshockey? Nee, ik zit op voetbal. Dat is die sport? Ja. Ik wil dat je aan de kant aan was druk de volst en Zou je het zelf doen willen? ik zou het wel een keer willen proberen. En wat vond je van een man? Ja, ik vond het wel aardig. En ik was stoer, hè? Ja. En wat vond je nou het leukst van de dag? Dat ze handtekeningen zou konden delen. Want hoeveel hest? Alles.